Morgen is het zover, Prinsjesdag, oftewel het Met Gala van Den Haag. Waar het er net zoals bij het beroemde Met Mode Gala van New York er niet om gaat wat je van plan bent, maar om hoe je eruit ziet. Want dat is politiek anno 2021. Meer nadruk op beeld dan op beleidsvorming. En zo zien we morgen de bewindspersonen hun entree maken in de Ridderzaal. Die prachtige middeleeuwse ruimte die door de troon, de houten gewelven en glas in lood doet denken aan de ontvangstzalen van koning Arthur. En voor wie het niet meer weet, koning Arthur was een staatshoofd die simpelweg een wereld wilde waarin de sterkeren de zwakkeren beschermen. Samen met zijn ridders van de ronde tafel hield hij zich aan een strenge erecode. Hij stierf liever dan dat hij zijn woord brak. En dat doet me denken aan een andere ruiter der rechtvaardigheid, Pieter Omtzigt, en de lezing die hij vrijdag gaf in de Bali, waarin hij benadrukte dat het de laatste kabinetten niet meer om recht gaat, maar om imago. Het gaat hen om in de koning Arthur-sfeer te blijven, om ridder spelen, niet om ridder zijn. Men grijpt niet in als iets grondwettelijk verkeerd is, maar wanneer de beeldvorming dreigt te worden aangetast. De constitutionele plicht die ministers en staatssecretarissen bijvoorbeeld hebben om de Kamer in te lichten, wordt regelmatig vergeten. Evenzo als het verbod op dubbelfuncties van Kamerleden en bewindspersonen. Pas als het zichtbaar wordt in de media, komen ze in actie. De Nederlandse regering behandelt de grondwet zoals Italianen verkeersregels. Het is voor hen slechts een reeks suggesties die men alleen naleeft wanneer men er voorrang mee kan krijgen. Nou, omdat men in Den Haag zo bezig is met het beeld in plaats van het recht, pleit Pieter Omtzigt ervoor om de grondwet aan de muren van de nieuwe Tweede Kamer op te hangen, om zo de leden aan hun plichten en aan hun grenzen te herinneren. Maar ik zou daarin nog een stapje verder gaan. Allereerst dat elk Kamerlid ieder kwartier een appje ontvangt met daarin gewoon een stukje constitutie. Daarbovenop placemats in de bedrijfskantine met daarop elke dag een ander artikel. Bij elke vrijmibo een quiz over de rechtsstaat. En dat er bij iedereen die de grondwet overtreedt op het voorhoofd met watervaste inkt de artikelen die hij of zij overtrad worden opgetekend. Zodat Mark Rutte, telkens wanneer hij in de spiegel checkt of die weggehaalde moedervlekken nog niet zijn teruggegroeid, meteen kan lezen dat mensen gelijk zijn. En zodat Stef Blok na ieder toiletbezoek eraan wordt herinnerd dat de zorg van de overheid volgens artikel 21 van de grondwet gericht moet zijn op de bewoonbaarheid van het land en de bescherming en verbetering van het leefmilieu. Het zou een prachtige doorstart zijn als men morgen, na het visuele spektakel genaamd Prinsjesdag, niet meer alleen voor beeld, maar ook voor grondwettelijkheid zal gaan. Dat men zich niet alleen voor een mooi plaatje, maar ook voor een mooi beleid gaat inzetten. En dat men niet alleen een happy end voor zichzelf, maar ook voor de rechtsstaat gaat nastreven. Zodat voor de verandering eens iedereen lang en gelukkig zal leven. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.